In een land hier ver vandaan, heel erg lang geleden. Daar waar sprookjes nog bestaan, vol met goede feeën, woonde eens een meisje dat altijd werken moest. Er was nooit een vrij moment voor die lieve assepoester. Maar op een dag, het is eerlijk waar, het lijkt haast wel een wonder, ontmoette zij een knappe prins. Dat is toch heel bijzonder. Ga je mee op reis naar het paleis? Welkom, welkom allemaal. Kom maar snel. Prinsen en prinsessen, ik ben hofmaarschalk Boudewijn, hoofd van de hofhouding en adviseur van zijne koninklijke hoogheid, koning Louis. Ooit, heel lang geleden, is er op dit paleis iets heel bijzonders gebeurd. Het begon allemaal toen de koning mij de opdracht gaf om een groot feest te organiseren voor zijn zoon, prins Victorian. Ja, de prins had namelijk nog altijd geen geschikte vrouw gevonden om mee te trouwen. En daarom waren alle meisjes uit het hele land uitgenodigd om die avond naar het paleis te komen voor een groot bal. Lakkei! Zijn alle uitnodigingen verstuurd? Zeker, meneer. Alle meisjes tussen de 18 en 25 jaar hebben persoonlijk een uitnodiging ontvangen. Geweldig. En de koetsen? Ja, de koetsen zijn gepoetst. De paarden zijn ingespannen. En het meisje wordt met koets en al opgehaald en naar het bal gebracht. Perfect. Ja. Diner, voorgerecht. Zalmcocktail met koninklijke saus. Hoofdgerecht. Varken aan spit afgeblust met rode wijn. Dessert. Dessert. Dat is hem, ja. IJs! Dat weet ik niet. IJs! Ja. De koning wil ijs van verse vruchten. Dus de koning wil ijs van... verse vruchten! Precies. Lakeien aan de slag, want er moet nog een hoop gebeuren. En vanavond is het bal! Hooggeëerde gasten, de koning geeft een bal, waarop zijn zoon de prins een mooie vrouw verkiezen zal. Zij moet knap en lief en slank zijn en bijzonder elegant. Zij moet sierlijk dun en rank zijn en vooral niet bij de hand. Niet te mager, niet te vet en kennis van de etiketten. Echt zo één die alles kan voor zijn prins Victorian. En alle jonge meisjes die voldoen aan deze eis zijn vandaag van harte welkom bij de prins op het paleis. Lakeien, aan de slag!
Vanavond is het bal, dus aan de slag. Want er moet een hoop gebeuren. Vanavond is het bal, dit is de dag. Dan staan ze gillend voor de deuren. Alle meisjes uit het land schreeuwen om de prins zijn hand. Vanavond is het bal, dus aan de slag. Want er moet een hoop gebeuren. Vanavond is het bal, dit is de dag. Dan staan ze gillend voor de deuren. Elke bediende en lakei gaat nu terug aan zijn karwei. Vanavond is het bal. Ik lang van liggen dromen, maar het wachten is voorbij. Ik ben benieuwd of ze zal komen, die ware vrouw voor mij. Ik zal haar hart voor altijd stelen, zal haar kussen en haar schelen. Ze moet knap en lief en slank zijn en bijzonder elegant. Zij moet sierlijk, dun en rank zijn. Vooral niet bij de hand, niet te mager, niet te vet. En kennis van de etiketten, echt zo één die alles kan. Want ik ben Prins Victoria. Vanavond is het bal, dus aan de slag. Want er moet een hoop gebeuren. Vanavond is het bal, dit is de dag. Dan staan ze gillend voor de deuren. Alle meisjes uit het land schreeuwen om de prins zijn hand. Vanavond is het bal, dus aan de slag. Want er moet een hoop gebeuren. Vanavond is het bal, dit is de dag. Dan staan ze gillend voor de deuren. Helpt zo een die alles kan. Want ik ben prins Victoria. Vanavond is het bal. Victorian, daar ben je. En? Klaar voor de grote dag? Zeker, vader. Ik hoop vanavond eindelijk eens iemand te ontmoeten. Het meisje van mijn droom. Oh ja. Ja, dat heb jij van mij. Ik droom ook regelmatig over ijsjes. Nee, geen ijsje, vader. Een meisje. En niet zomaar eens. Ze moet knap zijn en lief zijn en slim zijn. Niet te beide handen natuurlijk. Maar ze moet wel een eigen mening hebben. En zeker niet de hele dag binnen willen zitten. Want ik wil jij wel bent dan net zo kieskeurig als je moeder. Ja, die wilde ook het beste van het beste. Daarom heeft ze ook voor mij gekozen. Ze moet avontuurlijk zijn, vader. En verre reizen willen maken en bouwen wij. Ja. Op ontdekkingsreis. Ontdekkingsreis? Ja. Ben jij betoeterd? Betoeterd. Betoeterd? Hoezo? Je wordt koning. Koningen regeren vanaf een troon. Dus we organiseren feesten en banketten met uitgebreide diners. Maar koningen gaan niet op ontdekkingsreis. En koningin al helemaal niet. Oh, en een Boudewijn? Hoogheid! Jij zorgt ervoor dat er vanavond een geschikte vrouw tussen zit. Anders heb jij een probleem. Huh? Oh, heerlijk! Hoogheid, uw vader heeft gelijk, hè? Meisjes van stand houden niet van avontuur. Boudewijn, ik wil geen meisje van stand. No. Vader, al is het de dochter van een schoenmaker of een huishoudster. Wat maakt mij dat dan uit? Doe niet zo belachelijk. Je wordt koning. Koningen zitten op een troon met een mooie koningin aan hun zijde. Een dame van stand. Ja, maar vader... Weet je, jullie snappen er ook helemaal niks van. Nou, Hoogheid, wacht nou even. Laat hem maar even, Boudewijn. Hij zal wel van gedachten veranderen als hij vanavond de vrouw van zijn droom ontmoet. En nou, hoe staat het met de voorbereidingen? Oeh, de voorbereidingen gaan precies volgens schema. Ja, de balzaal wordt feestelijk versierd en er zal vrolijke muziek klinken. Prachtig, Boudewijn, maar ik ben veel meer benieuwd naar het... diner. Oh, het diner, Hoogheid. Nou, de koks zijn al druk bezig in de keuken. Alles wat u maar lekker vindt wordt bereid. Vlees, vis, vegetarisch, groente, aardappels. Ja. En het dessert? Oh, het dessert! Oh jee. Het dessert, Hoogheid. Ja. Als dessert hebben wij iets heel bijzonders voor u. Oeh. Als dessert hebben wij voor u ijs van...
Boudewijn? Hoogheid! Mijn excuses, ja, hè? We proberen het nog eens. Ja. Prinsen en prinsessen, dit is wel de koning, hè? Dus dat moet weer met iets meer volume en enthousiasme. Huh? En allemaal tegelijk. We proberen het nog eens. Hoogheid! Ja? Speciaal voor u hebben wij als dessert ijs van... Goed werk, Boudewijn! Dank u. Wat zou ik toch zonder jou moeten? Nou, hoogheid. Ze zeggen, Boudewijn. Hoogheid. Hoeveel komen er eigenlijk? Hoeveel ijsjes? Nee. Hoeveel meisjes? Hoeveel meisjes. Maar je is een beetje dom, hoor. Meisjes. Ja. Wel meer dan 1000. Oh. Alle prinsessen, baronessen, freules, hertoginnen, iedereen is uitgenodigd. Nou, daar zal er wel een geschikte vrouw tussen zitten, denk je niet, Boudewijntje? Ik hoop het, sire. Ja, nou, allemaal vlug aan de slag dan maar. En dan zie ik jullie straks op het ijs. Zei ik nou ijs? Ja. Ik bedoel natuurlijk op het bal. Waar zit ik nou van? Dat is heel gek, hoor. Zeg. Ik heb helemaal niks van dat. Elke dag begint hetzelfde, eerst de vast aan het ontbijt. En daarna weer de afwas, en dan is het alweer tijd. Om de voeren te gaan schrobben, dan de honden in de tobben. Ja, dat is zoals het gaat, van 's morgens vroeg tot 's avonds laat. Weet ik dat het niet kan. Assepoes! Zit jij hier, jij Assepoes? Het is ook altijd wat met jou. Ach, het is toch ook geen wonder dat je moeder je niet wou. Jij mag mij wel dankbaar wezen dat ik jou heb opgevoed. Al wat ik je heb gegeven, als mijn eigen vlees en bloed. Ik vraag je enkel voor het eten en de kleren die je draagt. Om wat klusjes hier te klaren, is dat nou zoveel gevraagd? Aan de slag, jij luie vlerk! Ga nou toch eens aan het werk! Assepoes! Heb jij de was gedaan? Ik heb de was gedaan. De keuken is aan een grondige beurt toe. Ja, maar gisteren... En de honden moeten vandaag nog in de tobben. Begrepen? Ja, ik zal... En ik dacht trouwens dat jij vanmorgen de ramen zou zemen. Maar je hebt zeker weer uit liggen slapen. Nee, helemaal niet. Oh, maar ik had het niet hoe kon ik toch ooit zo stom zijn om jou in huis te nemen? Is me geen wonder, hoor, dat jouw eigen moeder niet meer voor jou wilde zorgen. Wees jij maar dankbaar dat ik zo'n goed mens ben, anders had jij al lang op straat gestaan. Huh? Nee,
Neem dan eens een voorbeeld aan jouw lieve stiefzuster Priscilla. Met haar lieve, vrolijke gezicht. Zij is zich al maandenlang dag en nacht aan het voorbereiden op het bal van de prinsen. En hier is het resultaat. Oh, Priscilla, liefje, kom eens even laten zien hoe mooi jij bent. Oh. Vanavond is het dan eindelijk zover. Als wij vanavond op dat paleis komen, zullen alle ogen op jou gericht zijn. De prins zal op slag verliefd op jou worden en met jou willen zoenen! Nee, trouwen! Wonen wij voor de rest van ons leven op een paleis. Oh, een paleis. Oh ja, het lijkt mij ook geweldig, wonen op een paleis. Nee, jij niet, Assepoes. Jij mag nog niet eens wonen in het kolenhok van een paleis. Ja, maar waar moet ik dan heen? Kind! Leer toch eens een keer op je eigen benen te staan. Oh, moeder, kijk eens, dat kan ik al. Oh, Priscilla. Assepoes, schiet nou eens op. Zeg, ga je zus helpen met de voorbereidingen op het bal. Oh, ja, jij kan mooi even mijn schoenen poetsen. Oh. Want ik heb namelijk net mijn nagels gedaan en het zat. Wat een heerlijk idee. Wonen op een paleis. Bediendes op elke hoek van de gang. Schalen vol heerlijk eten. Badkamers met gouden kranen. En voor mij iedere dag een nieuwe jurk. En als ik dan in de spiegel kijk... Govert! Ja? Govert, man, je laat me schrikken. Ja, vind je het gek? Je keek in de spiegel. Govert... Vanavond is het eindelijk zover. Wat? Vanavond trouwt jouw zuster met prins Victorian. Echt waar? Gaat Assepoes te trouwen met de prins? Nee, sukkel. Huh? Toch niet Assepoester? Nee, jouw zus Priscilla natuurlijk. Die is gek. Wie in dit hele land wilde nou trouwen met Priscilla? Nee, ik zou het wel weten, hoor. Wat zou jij wel weten? Ik zou trouwen met Assepoester. Die is veel mooier en leuker. Nazig! Vanavond op dat bal zal de prins op slag verliefd worden op Priscilla... zodra hij haar ziet. Nou, dan is hij zeker zijn bril kwijt. En weet jij wie daarvoor gaat zorgen? Geen idee. Jij! Dan ik! Jij, ja! Ja, maar luister eens. Geen gemaar, jongeman! Nou, het gaat er namelijk jij even op. Jij zorgt daar vanavond op dat bal voor dat die prins verliefd wordt op Priscilla. Ja, ben jij helemaal vertoten, melotje? Dat is toch een onmogelijke opdracht? Verliefd worden op Priscilla? Nee, ik geef deze opdracht terug. Doei! Helemaal niet! Huh? Jij zorgt er vanavond op dat bal voor dat de prins wordt voorgesteld aan jouw zus. Dan hoop ik wel dat het te donker is. En dat ze gaan dansen. Dansen, dansen, dansen. Heb jij Priscilla wel eens zien dansen? Dat lijkt wel een koe op glad ijs. Govert! Het enige waar jij nog voor moet zorgen is dat er geen ander meisje meer bij die prins in de buurt komt. Begrepen? Nou, ik denk... Oh, ik ben zo opgewonden, want vanavond is het bal. Ik
weet zeker dat de prins haar graag zal willen. Ja, het is toch ook geen wonder dat hij voor haar vallen zal. Als die omgeduwd wordt door die dikke billen. En zo zal ze staan te stralen van haar top tot aan haar teen. En de prins kan van zijn hele leven niet meer om haar heen. Govertje! Ik denk niet dat dit gaat lukken. Hoezo niet? Daar ga jij toch voor zorgen? Ja, maar wat nou als het niet lukt? Dan lopen er 100 mooie meisjes onder dat paleis. Waarom zou die prins dan toch precies gaan kiezen voor... Priscilla, mooie jurk. Ga je kamperen? Oh, ik voel mij een prinsesje. Ben je niet? Als ik in de spiegel kijk. Niet doen. En dan heb ik zelfs mijn haar niet eens gedaan. Als een zielig danseresje. Het is niet zielig. Ben ik koning in te rijk. Zal ik daar vanavond op dat feestje staan? En jouw prachtige verschijning vult direct de hele zaal. En de mensen zullen kijken en ze zingen allemaal. Govert, wat ben je prachtig. Wow. Moet je eens zien allemachtig. Jij krijgt voor uiterlijk zeker een 10. Oh. Zo prachtig. Al weeg je 180. Wat een prinses. En ik trouw met de prins. Sticht een gezin. En dan word ik de koningin. Oh, zo prachtig. Van top tot teen alle machten. En jij krijgt voor uiterlijk zeker een 1. Oh, zo prachtig. Moet je eens zien. Een gezin en dan moet ik... Ah! Oh nee, jij koningin! Ah! Oh nee, stel je nou toch eens voor. Huh? Wij komen aan op dat paleis. De deuren zwaaien open. En Priscilla, daar sta jij dan bovenaan de marmeren trap. Nou, dan hoop ik dat hij sterk genoeg is. Wat? Die trap. Govert! Ja, zeg! Zodra de prins jou ziet, wordt hij op slag verliefd. Huh? Nou, dat denk ik niet. Wat denk je niet? Dat hij verliefd wordt. Nou ja, hoezo niet zeggen? Ze ziet er niet uit. Nou, hij komt naar je toe en hij vraagt of je met hem wilt dansen. Huh? Dan hoop ik dat hij goed verzekerd is. Govert! Nee, dat gaat niet onder de kerk blijven. We beginnen bij de binnenkomst. Oh, dan gaan we naar buiten. Nee, jullie blijven hier. We blijven hier. Govert, ja. Jij speelt de prins. Moet dat? Ja, dat moet. Hoor ik, moeder. Wat speel ik? Nou, Wiki de Viking. Nee hoor, lieverd. Jij speelt natuurlijk gewoon jezelf. Oh, gelukkig. Govert, ja. De prins staat daar. Waar? Daar onderaan de trap. Oh, op de gang. Nee, niet op de gang. Gewoon hier. Ja, maar er is hier toch helemaal geen trap? Dat maakt toch niet uit. We doen alsof. Kom op, Govert. De prins staat daar. Hier. Ja. Onderaan de trap. Inderdaad. Die er niet is. En Priscilla, jij staat hier bovenaan de trap. Welke trap? Die is er niet. Maar straks wel. Oh, ik snap er niks van. We doen alsof. Lieverd, luister maar gewoon naar je moeder, hè. Jij staat bovenaan de trap en je ziet er geweldig uit. We doen alsof. Nu. Je lacht vriendelijk naar de prins totdat hij omkijkt. Ja, lach dan. Totdat hij omkijkt.
dat hij omkijkt. Gauw uit! Wat? Omkijken! Huh? Nee! Hier! Oh, als de prins je dan heeft gezien, loop jij verleidelijk op hem af. Oh ja! Oh, oh. Wat is dat groot, hè? Je zegt de prins gedag. Dag, prins. De prins pakt jouw hand en zegt... Heb jij je windje gelaten? Nee! Nou, even vanwege de lucht namelijk. Dat even zitten, dat ik er ook opeens een scheetje. Dus dat ik even zat te denken van wie... Komt natuurlijk onder die jurk vandaan, want ze stond te bewegen. En dan oep, komt hij eronder vandaan, zo mijn neus in. Vond een beetje vervelend. Vond vervelend. Je vraagt natuurlijk of dat ze met je wil dansen. Nou, dat hoeft niet per se. Je vraagt of dat ze met je wil dansen. Dat ze ging toch met de prins dansen? Jij wil toch de prins? Hè? Hè? Kijk, Priscilla die begreep het tenminste. En lieverd, wat ga jij vanavond doen? De prins versieren! Versieren, versieren! Het enige wat jij kan versieren, dat is de kerstboom! Govert! Ja, zeg eens! Nee, kom mee! Ja, maar het is toch zo, moet je ook kijken, het is ook net de kerstboom! Het is net de kerstboom! Hoogheid! Uw vader vroeg of even de gastenlijst konden doen. Je ziet toch dat ik bezig ben, Boudewijn. Oh, prins Victorian, wat is er nou met u aan de hand? Waarom mag ik niet gewoon zelf een vrouw uitkiezen, Boudewijn? Ik wil geen meisje van stand. Ik wil juist op avontuur en nieuwe werelden ontdekken. Vechten met draken en de zeeën bezeilen met mijn schip helemaal tot aan het randje van de aarde. En daar trouw ik met het mooiste meisje van de hele wereld. Maar hoogheid, de meisjes staan hier voor u in de rij. Moet u nou eens kijken. Wat dacht u bijvoorbeeld van Letitia van hier tot Gunther? De dochter van de hertog Boudewijn. Zij is nog te dom om uit haar ogen te kijken. Oh, en deze dan. Grisella Grimaldi. Ah, die van de graaf en gravin. Mm-hmm. Boudewijn, ja. Heb je haar wel eens goed bekeken? Oh ja. Zo lelijk! Oh, zeg nog. Oh, dit vindt u een mooi meisje. Brunhilde van Brunhilde van bladi bladi bla. De jongste dochter van de baron. Maar Boudewijn. Ja. Dat is inderdaad wel een heel mooi meisje, ja. Aha. Maar zo saai! Oh, wat wilt u dan? U kunt toch niet de rest van uw leven alleen blijven? En waarom niet? Nou, omdat... Nou ja, omdat... Ja, omdat... Omdat u een prins bent. En een prins wordt een koning. En een koning heeft een koningin nodig. Hmm. Nou, hop, hop, in de benen. Oeh. De eerste gasten kunnen over een uur arriveren. En uw vader zou zo... ontzettend trots op u zijn als u eindelijk een meisje vindt om mee te trouwen. Hoe zie ik eruit, Boudewijn? Als een prins. Oh, lieve prinsen en prinsessen, als dit dan maar goed gaat, hè? En als die prins nou eindelijk maar een meisje vindt om mee te trouwen. Afijn, ondertussen waren de voorbereidingen op het bal in volle gang. Meer dan 1000 koetsen waren onderweg om alle meisjes op te halen die zich op het grote feest hadden voorbereid. En ook in het huis van Assepoester was de drukte van je welste. Want die lieve Assepoester, die wilde niets liever dan naar het bal en dansen met de prins. Maar de stiefmoeder van Assepoester, die dacht daar heel anders over.
Hoi. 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 Wat is dat? Nou, niks. Achter je rug. Oh, dat. Nee, joh, dat zegt niks. Kan ik iets voor je doen? Je kan mij toch wel vertellen wat je achter je rug hier hebt? Oh, zeg hé. Wat is die mooi? Die is echt veel mooier dan die van Priscilla, hè? Zelfgemaakt. Echt waar? Voor het bal van vanavond. Ga jij ook naar het bal? Ja, natuurlijk. Alle meisjes uit het land zijn toch uitgenodigd? Ja. Ik hoop maar dat de prins hem mooi vindt. En dat hij met me wil dansen. Oh, de prins, de prins, de prins. Wat vinden toch al die meisjes zo leuk aan de prins? Oh, de prins is zo knap. Ja, maar... En sterk, ja, maar... en stoer. Ja, maar er zijn toch meer jongens heel leuk. Knap en sterk en stoer. En hij kan zo fantastisch dansen. Door dansen, wat vind je nou weer leuk aan dansen? Dansen is heerlijk. Oh. Alsof je door de lucht zweeft. 1, 2, 3, 1, 2, 3. 1, 2, 3, 1, 2, 3. 1, 2, 3, pijn aan mijn voeten. Govert? Ja? Yeah. Kan jij eigenlijk wel dansen? Eigenlijk niet. Zal ik het je leren? Ga jij mij leren dansen? Ja! Ja, maar wat dan als mijn moeder dat ziet? Ah, joh, heel eventjes. Maar oké. Oké, ga klaarstaan. Klaarstaan, ja, klaarstaan. Klaarstaan. Benen bij elkaar. Benen bij elkaar. Oep, ja. Rug recht. Rug recht, ja. En ietsje door je knieën. Iets door je knieën. Nee, joh, gekkie, niet zo. Niet zo? Nee, let op. Ik ga jou leren dansen. Nou, kom maar door. Stel je voor, ik ga naar het grote bal. In een koets met een echte lakei. Ja, dat mag ik niet natuurlijk. En ik hoop dat de prins me al vragen zal. Assepoes, dans vanavond met mij. Denk jij dat de prins dat gaat vragen? Ja, dat hoop ik dus, Govert. Dol. Maar weet je wat? Met... Nu vraag ik jou. Ja, mij? Ja. Wat moet ik doen dan? Doe je handen in de lucht. En je handen naar beneden. Nou, eigenlijk kan je best wel goed dansen, Govert. Vind jij dat ik goed kan dansen? Ja, en als jij goed kan dansen, met... dan kan iedereen dansen. Ja, ga allemaal even staan, gaan we dansen. Doe je handen in de lucht en je handen naar beneden. Draai een keertje in het rond, ja, doe maar met me mee. Zet een stapje naar voren en een stapje terug. Woehoe! Eén keertje en dan... En een keertje vlug. Oh, ja. Draai een keer met je heupen, ja, dat doe je goed. Hoeveel prins en prinsessen dat er al staan. Oh, ik zie het gewoon, wat leuk. Leuk, hè? Maar weet je wat nog veel leuker is? Wat dan? Als alle papa's en de mama's ook gaan staan. Ja, papa's en mama's, opa's en oma's, iedereen staan. Hand in de lucht en klappen. Doe je handen in de lucht. Hoger. En doe je handen naar beneden. Lager. Draai een keertje in het rond. Draaien. Is dit leuk? Ja! We gaan gewoon nog even door. En doe je handen in de lucht. En je handen naar beneden. Ja la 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 la. Ja la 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 la. Ja la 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 la. Ja la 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 la. La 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 la. Ja la la la. Ja la la la. Ja la la la. Ja, la, la, la. La, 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 la. La, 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 la.
Asse, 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 la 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 la. Asse, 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 Assepoes leerde mij dansen. Wat weet Assepoes nou weer van dansen? Nee, volgens mij heeft Assepoes nog een hele waslijst aan andere taken die ze eigenlijk op dit moment zou moeten doen. Ga aan de slag, joh! Doe! Ja, maar we gaan toch naar het bal? Jij gaat helemaal niet naar het bal! Ja, maar alle meisjes uit het land zijn toch uitgenodigd? Ja. Kind, zet jezelf nou eens niet zo voor gek. Kijk nou eens in de spiegel. Denk je echt dat de prins verliefd zou worden op zo'n vod? Doe! Nee! En je hebt niet eens mooie dansschoenen. En al helemaal geen mooie jurk. Die heeft ze wel! Toevallig heeft ze die toch. Hoe kom jij daaraan? Zelfgemaakt. Ja, wij samen. Nou ja, eigenlijk zij zelf. Wat knap! Dat is knap, hè? Tjonge, Assepoester. Nou, ik wist helemaal niet dat je dat kon, zeg. Nou, dat kan ze. Kijk eens even, Priscilla. Die heeft Assepoester helemaal zelf gemaakt. Een mooie roze jurk. En ook netjes, hoor. Afgezet hier. Met kant. Oh! Oh! Kijk nou! Oh! Twee mooie jurken. Zonde. Och, Assepoester. Nou geloof ik toch niet dat je met ons mee kan naar het bal vanavond. Oh, maar dan zul je onze koets hebben. Kinderen, kom onmiddellijk mee. We gaan onmiddellijk naar het bal, hè. Ja. Rustig zeg ik. Kom al, hoor. Nou, Bono, af. Ga vaart. Sorry. Govert! Ik moet gaan. Hij moet knap en heel charmant zijn. Niet te stoer of arrogant. Hij moet aardig en galant zijn. En vooral niet bij de hand. Hij moet alles met me delen. En me kussen en me strelen. Ja, daar droom ik stiekem van. Helaas weet ik dat het niet. Assepoester. Wie is daar? Ik ben de goede vee. Waar bent u dan, goede vee? Hier. Oh, niet schrikken, lieve Assepoester. Hoe weet u wie ik ben? Ik weet alles. Ik ben altijd op zoek naar verdrietige mensen. Om ze weer een beetje gelukkiger te maken. Ik denk dat ik nooit gelukkig zal worden. Oh, niet huilen, lieve Assepoes. Wat is er aan de hand? De prins geeft vanavond een bal en alle meisjes uit het land zijn uitgenodigd. Maar ik mag niet mee van mijn stiefmoeder. Ach, wat een onzin. Wacht maar, ik tover voor jou een prachtige koets met 6 witte paarden en 2 lakeien die jou naar het bal brengen. Echt waar? Ja. Oh, dat is geweldig. Maar mijn stiefmoeder heeft mijn jurk stuk gescheurd, dus ik heb niets om aan te trekken. Maak je geen zorgen, lieve Assepoes. Ik ben hier om jou te helpen. En dan tover ik voor jou een baljapon van diamant. En de prins vraagt jou vanavond vast en zeker om je hand. En dan tover ik in ene glazen muiltjes aan je tenen. Waarop jij dan dansen zou op het koninklijke bal. Dank u wel, goede vee. Maar voordat je naar het paleis gaat, luister even goed naar mij. Als de klok haar 12 uur slaat, is de toverspreuk voorbij. En zo kon
Assepoester toch naar het bal. Maar de goede vee had gewaarschuwd. Om klokslag 12 uur zou de betovering worden verbroken. En zou alles weer worden zoals het was. Ondertussen was iedereen op het paleis klaar. En kon het grote feest beginnen. Dames en heren, prinsen en prinsessen. Mag ik uw aandacht voor zijn koninklijke hoogheid, de koning. Dank u, dank u, dank u, dank u. Lieve gasten, graag heet ik u welkom op het bal. Vanavond zal mijn zoon, prins Victorian, uit alle aanwezige dames zijn ideale vrouw kiezen. Dus laten we er een mooi feestje van maken met muziek en met dans en lekkere hapjes en bebouwde wijn. Er zijn ook wel ijsjes, toch? Ijsjes? Ja, ijsjes. Zeker, Sigre, er zijn ijsjes. Gelukkig. Nou, u hoort het. Er zijn zelfs ijsjes, dus laat het bal beginnen. Hoogheid, mag ik u voorstellen aan jonkvrouw Gode... Lieve. Godelieve. Godelieve. Haar vader bezit een aantal grote kastelen aan de andere kant van het land. Dag mevrouw, mijn naam is prins Victoria. Dag prins, bedankt voor de uitnodiging. Wat een prachtig paleis heeft u. Nou. Ik zat wel te denken, misschien moeten de gordijnen groen. Hè? Ja, ik hou niet zo van rood. En ik vind het ook een beetje koud hier. Ja, dat kijk, als we samen wonen later, dan moet het hier wel iets warmer zijn. Dan begrijp je het toch of niet? Oh, en voor ik het vergeet... Oh ja. Ik zal eraan denken, mevrouw. Fijn om kennis gemaakt te hebben. Ik moet even weg. Hoogheid, kent u freule Vivianne? Haar vader was een aantal jaren kapitein op een van de koninklijke schepen. Ah, dus u houdt van varen. Van varen? Nee, helemaal niet. Ik zit veel liever binnen, gezellig kopjes thee drinken. Dames en heren, prinsen en prinsessen, mag ik nog aan... Ja, dat doe ik zelf wel. Koninklijke hoogelijkheden. Prins Victorian, graag stel ik u voor aan uw toekomstige vrouw. Ze is lief, aardig, charmant en bovendien waanzinnig knap. Wie hebben we meegenomen dan? Robert! En hier is ze dan, mijn dochter... Priscilla! Hallo! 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 Hey! De trap af, hè? Mijn moeder, dat hebben we helemaal niet geoefend. Maar jawel! Jij staat boven aan een trap en je loopt verleidelijk naar de prins. Oh ja! Ho! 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 Ha! Ho! Ho! Ha! Ho! Ha! Ha! Ho! Dag, prins! Oh jee! Dag, prins. Dag, mevrouw. Ah, hij zegt mevrouw tegen mij. Zeg jij maar. Priscilla. Dag, Priscilla. Mijn naam is prins Victoria. Ach, dat weet ik niet, schatje. Ah. Zullen we dansen? Huh? Ik heb namelijk heel goed geoefend. Vader, dansen? Ja, de dans hoort erbij. Het is tenslotte de bal, hè? Boudewijn, een muziekje alsjeblieft. Dansen, hè? Nou, vooruit dan maar. Priscilla. Maestro, muziek! Oh ja! Wat is dat? Ze gaan dansen! Nou, doe maar niet. Oh ja, ze gaan dansen! Oh!
Oké, Govert, nu is het jouw beurt. Wat, moet ik met die prins gaan dansen? Nee, wat heb ik nou vanmiddag gezegd? Ja, je hebt zoveel gezegd, maar het is niet zo goed te verstaan. Die prins moet met Priscilla dansen, nee, maar niet met een ander meisje. Nee, ik weet nou niet precies. Niet met een ander meisje. Luister nou eens, geen een ander meisje. Wat je wil, luister, kijk, weet je wat het namelijk is? Dat is, nou, wacht even. Nee, ik ben er kwijt, ik ben er kwijt. Waar is ze gebleven? Ze is weg, ze is weg. Ze is daar. Ze is daar. Ze moet met een prins dansen. Een wissel, mag ik een wissel? Hoppatee, jij naar die kadrop geregeld. Tjaka, tot de nee, Govert, dat is toch niet de prins? Dat is niet de prins. Dit is de prins. Ach, dit is de prins. Prins, kom even mee. Ik heb je nodig. Hoppatee, zo geregeld voor elkaar. Is maar nee, Govert, dat kan echt niet. Dat kan niet. Uit elkaar. Dit kan niet. Dit kan niet in sprookjes. Wacht even. Wacht eventjes. Nee, dit moet je niet doen. Nee, nee. Ik kan niet dansen namelijk. Nee, je moet niet met mij dansen. Ik kan niet dansen. Luister nou. Vraag ik haar ten dans. Keek de prins nou echt naar mij? Of sta ik hier te dromen? Maar toch lijkt het net of hij naar me toe wil komen. Krijg ik deze mooie kans? Vraagt hij mij ten dans. Dat is alles wat ik wil. Dan vergeet ik al mijn zorgen en de tijd staat even stil. Geen minuten en geen uren, zelfs geen enkele seconde. Dit gevoel mag eeuwig blijven duren. Ik jou heb. Dans. Graag. Dans. Dans met mij tot in de morgen. Dat is alles wat ik wil. Dan vergeet ik al mijn zorgen. En de tijd staat even stil. Geen minuten en geen zelfs geen enkele seconde. Dit gevoel mag eeuwig blijven duren. Nu ik jou heb gevonden, het lijkt alsof ik zweef. Ik loop op de wolken. Dit is onze nieuwe kans. Je bent zo mooi en lief. Ik. Mag ik je kussen? Govert, doe wat! Boudewijn! Jonge man! Ik had het ook niet gekozen. Hoe heet je eigenlijk? Ik heet
Hou de klok. Het is 12:00. Maar... ik moet gaan. Nee, moet je weg? Ja, het spijt me, prins. Zie ik je snel weer? Maar wacht even, ik weet niet eens hoe je heet. Boudewijn. Oh ja. Boudewijn, hou dat meisje tegen. Doe dat niet. Oh ja, ja, meisje. Staan blijven. Laat maar, Boudewijn. Ze is al weg. Oh. Ik weet niet eens hoe ze heet. Hoogheid, wat is dat daar op de trap? Ja. Volgens mij is het meisje iets verloren. Haar schoentje. Boudewijn, dit moet haar schoentje zijn. Oh. Je bent fantastisch, Boudewijn. Oh, dank u. Geachte gasten. Hoi. Ik heb voor een vrouw gekozen. Dat is een vrouw. Wie had dat verwacht? Ik weet alleen niet waar zij woont. Wat zeg je? Of hoe ze heet. Maar het meisje dat dit schoentje past, is het meisje waarmee ik zal trouwen. Dat is een vrouw. Dat is een vrouw. Ik vind het wel leuk. Zeg, jij gaat trouwen. Wie had dat verwacht? Dat is een stap. Ja, ja. Leuk. En zo ging iedereen op weg naar huis, in afwachting van de volgende morgen. Ja, alleen de stiefmoeder van Assepoester was ongeduldig. En die wilde helemaal niet wachten tot de volgende morgen. En daarom verzon zij een list om de prins te laten trouwen met haar dochter Priscilla. Dank u wel, goede vee, voor deze mooie avond. Jammer dat het niet voor altijd kon duren. Maar ik heb wel met de prins gedanst. De koets en mijn jurk zijn weer verdwenen. Maar ik heb nog wel één van de schoentjes als aandenken. Ik zal hem voor altijd bewaren. Oh, moeder! De prins heeft me niet eens gedag gezegd. Oh, en ik had nog wel zo goed met hem gedanst. Dansen? Dansen? Noem je dat dansen? Het leek alsof dat je jeuk aan je voeten had. Kinderen, Govert. Nou is er onmiddellijk mee op, zeg. Heb je het gezien? Govert. Het zag er niet. Het leek wel een dansende olifant. Ah! Hier is je slurf. Nou! Jullie hebben toch gehoord wat die prins gezegd heeft, hè? Hij heeft een schoentje gevonden. En het meisje dat dat schoentje past, mag met hem trouwen. Echt waar? Heeft de prins dat gezegd? Waar bemoei jij je in één keer mee? Ga naar je kamer, joh! Nou, ik ben het zeker niet, want ik heb beide schoenen nog! Ja, vind je het gek? Ah! Ja, Priscilla, dat weet jij, maar dat weet de prins niet! Wat bedoelt hij? Nou, de prins heeft een schoentje gevonden, hè? Maar hij weet niet van welk meisje dat schoentje is en morgen gaat hij op pad met dat schoentje! Het enige wat wij nog moeten doen is zorgen dat jij dat schoentje past. Maar hoe kunnen jullie daar nou weer voor zorgen? Wij niet. Huh? Jij. Ja, ik. Ja, Govert, jij gaat vanavond terug naar het paleis. Nee, ik kan niet. Jij neemt een van Priscilla's schoenen mee. Ik heb geen tijd. Die wissel je om met het schoentje wat de prins heeft gevonden. Ik moet jeu de boelen. Morgen gaat de prins op pad met Priscilla's schoen. Hij past het schoentje en tada! De prins gaat met jou dansen! Nee, trouwen! Trouwen. Nou, kom op, lieverd. Trek even een van je schoenen uit, hè? Gewoon wat? Wat? Help eens even een handje. Waarmee? Die schoen moet uit. Nou, liever niet. Hoezo niet? Vanwege de lucht. Ach, ben je toch ook een vreselijk jong, zeg. Trek uit. Oké, daar gaan we, hoor. Eén, twee en drie. Zo, heb eens geregeld voor elkaar. Op naar het paleis. Maar moeten we haar niet even helpen? Want ze ligt erbij als een aangespoelde potvis. Nog ergens mee van dienst zijn, hoogheid. Waarom zou ze nou toch zomaar zijn weggelopen, Boudewijn? Och, ik heb geen idee.
Misschien was het meisje gewoon een beetje verlegen. Maar ze was zo mooi. En ze kon heel goed dansen, Boudewijn. Ik weet het, Hoogheid, ik weet het. En daarom gaan wij morgen op zoek naar het meisje dat het schoentje past. En ik weet zeker dat we haar zullen vinden. Dat hoop ik dan maar. Gaat u eerst maar rustig slapen. Welterusten. Welterusten, Boudewijn. Oh. Nou, Boudewijn! Je hebt toch wel dat schoentje veilig opgeborgen, hè? Maak u zich geen zorgen, Hoogheid. Het schoentje ligt veilig onder uw bed. Goedenacht. Oh. Oh. Wat rust de Boudewijntje. Oh. Oh, zeg hij. Wat zijn dat hier een hoop trappen, joh. Ik heb het idee dat ik wel 10.000 treden heb gezien. Oh, geloof het zeur niet zo, joh. Ja, maar het is toch zo. We hebben zo'n beetje alle vertrekken nu wel gehad. Dat zeg ik. Dan moeten die stomme schoen toch ergens kunnen vinden. Misschien staat hij wel gewoon onder de kapstok. Nee. In de gang. Nee. In de douche. Nee. In het toilet. Nee. Govert. Ja. Als we die schoen hebben gevonden, wat doe jij dan? Geen idee. Ja. Dan wissel je hem om met de schoen van Priscilla. Wat is dat? Wat is dat? Jij hebt die schoen van Priscilla toch wel meegenomen, hè? Mooi zo. Nou, we gaan op zoek naar de slaapkamer van de prins. Ik weet zeker dat die schoen daar moet zijn. Maar zachtjes. Psst. Waren er twee? Ja! Sst! Na. Bijna de prins wakker gemaakt. Ja, je liet me schrikken. Dat is... Sst. Nou, we gaan op zoek naar het schoentje. Hier, wat? Kijk jij daar, in die kast. Zachtjes. Heb je al wat gevonden? Ja! Het schoentje! Nee!
Een onderbroek. Dat zeg, oh wat. Ik denk ik laat hem even zien. Is een onderbroek van de prins. Is toch leuk om... Wil je hem even zien? Dat je er even in kijkt misschien? Niet. Wie kijkt er nou in de onderbroek van de prins? Dat is toch leuk dat je even kijkt? Is leuk om te weten. Wat voor onderbroek draagt de prins? Ik wil dat weten. Hier komt hij. Hema. Nou, leg terug, man. Hartstikke leuk. Hop, zeg. Hé, jongens. Hij zit een beetje te klimmen. Dat hij klimt. Je moet hem echt met varen. Je nee! Alles. Wat nou weer? Oh jee. Goed, ik word een beetje moe van jou. Ik weet het ook even niet, maar opeens komt het opzetten natuurlijk. Ik moet niezen. Het komt in één keer. Daar is hij. Ik moet niezen. Nee! Wie is daar? Danny! De prins is wakker! Verstop je! Verstop je! Nee, Govert! Hallo? Wat rare geluiden hier allemaal. Oké, Govert. Kom maar uit de kast. Govert? Hè? Govert? Waar zit je nou, man? Het is een inloopkast. Ik denk ik loop er even in. Is toch leuk om te weten. Wie weet er nou wat de prins allemaal heeft liggen. Dus ik loop langs die plankjes. Dus... Hier. Ja. Jij zoekt hier verder. Dan kijk ik daar. Geen gekke dingen meer. Begrepen? Hallo? Ik weet toch zeker dat ik iets hoorde. Boudewijn! Boudewijn! Govert? Zeker dat ik het hoorde. Wat is dit? Dit is de prins. Govert, snel! Opschuiven! Nee, dat gaat niet. Hoezo niet? Dat gaat niet. Hoezo niet? Vanwege je dikke billen. Ah, dan ben je toch ook al vervelend jong, zeg. Wel dat hier iemand is geweest. Boudewijn! Boudewijn! Govert! Ja? Is de kust veilig?
Welke kust? Ja. Gewoon de kust. We zitten toch niet op een boot? Ik bedoel, is de prins weg? Ja, Allah, dan had ik gelijk even gezegd en jij begint over de boot, dus vandaar dat ik even zit. Wow, een spook! Een spook! Nee, man, ik ben het toch maar! Wat is er? Je ziet er nog steeds uit als een spook. We moeten die schoon vinden voor de prins terugkomt. Oh jee. Nou weer. Oh jee. Govert, ik word een beetje moe van jou. Ik ben die schoen kwijt. Wat? Ja, ik ben er kwijt. Ik had hem hier neergezegd. Ik zeg niet weglopen. Govert, wat is dat? Denk nou na, man. Ik sta na te denken. Oh. Ik weet niet waar. Oh, natuurlijk. Onder het bed. Huh? Hij ligt gewoon onder het bed. Je staat een beetje te panieken, maar hij ligt gewoon onder het bed. Het bed onder het bed? Ja. Mama, ben je toch een vreselijke oliebol? Nou. Gevonden. Oh, gelukkig. Hé, er ligt hier nog een schoentje. Dat moet het schoentje van het meisje zijn. Snel, Govert, wissel die schoen om met de schoen van Priscilla. Ik kom onder het bed vandaan. Ja, wacht even. Je zegt, op het eentje. Boudewijn, ik weet echt zeker dat ik iets hoorde. Wegwezen! Rennen! Sneller. Ik denk echt dat u gewoon een beetje eng heeft gedroomd, hè? Echt niet, Boudewijn. Dat tafeltje stond naast het bed. Ik denk dat u gewoon een beetje zenuwachtig bent, hè? Voor zou morgen. Zou je denken, Boudewijn? Ja, zeker weten. Nou, gaat u maar weer lekker rustig slapen, hè? Morgen maak ik u op tijd wakker en dan gaan wij op zoek naar het meisje dat het schoentje past. Nou, dat hoop ik dan maar. Welterusten. Welterusten. Oh. Zo viel de prins in een diepe, diepe slaap. En hij had geen idee wat er die nacht allemaal was gebeurd. Maar de volgende morgen maakte ik de prins op tijd wakker en gingen wij op zoek naar het meisje dat het schoentje zou passen. Hooguit, wakker worden, ja. Het is zover. Ik weet niet hoe ze hier is gekomen. Ze verscheen als een engel aan mij. Het meisje uit mijn dromen. Maar plots was die droom voorbij. Ik weet niet waar ze nu is gebleven. En ik weet niet eens hoe ze heet. Dit glazen meldje is alles wat ik heb. Dus ik vraag iedereen wie weet. Van wie is het schoentje? Van wie is het schoentje? Van wie zou dit schoentje nou toch zijn? Van wie is het schoentje? Van wie is het schoentje? Vertel het alsjeblieft aan mij. Het is een meisje uit mijn dromen. Zeker en vast, die dit verloren schoentje past. Boudewijn, vandaag ga ik haar vinden. Ik voel het. Ik ga op zoek in alle dorpen en steden. In elke hoek van iedere straat. Ik zal niet stoppen tot ik iemand heb gevonden. Iemand met de juiste maat. En als ik haar dan heb gevonden, dan neem ik haar toch met me mee. En vraag ik of ze met me trouwen wil, want dan ben ik pas echt tevreden. Van wie is het schoentje? Van wie is het schoentje? Van wie zou dit schoentje nou toch zijn? Van wie is het schoentje? Van wie is het schoentje? Vertel het alsjeblieft aan mij. Van wie is het schoentje? Van wie is het schoentje? Van wie zou dit schoentje nou toch zijn? Van wie is het schoentje? Van wie is het schoentje? Vertel het alsjeblieft aan mij. Het is een meisje uit mijn dromen. Zeker en vast, die dit verloren schoentje heeft. Je moet heel snel je zus mooi gaan maken. Maar net zo mooi als gisteravond op het bal. Zodat ze meteen met die prins mee kan. Zodra hij haar komt halen. Haar komt halen? Ja.
Maar de prins wil toch trouwen met het meisje dat het schoentje past? Inderdaad. Daarom heb ik ervoor gezorgd dat Priscilla dat schoentje past. Zodat de prins met haar gaat trouwen. Oh, wat heerlijk, hè? Als je zo geniaal bent als ik. Hassepoes, schiet nou eens op, zeg. Die prins kan hier elk moment zijn, hoor. Dat zou je wel hebben. Priscilla, je man is er. Nou, Bono, af. Hé, hey, man, moet je eens even luisteren. Ik vond deze tobbe op de gang, dus ik denk ik overleg welkom, even met jou, omdat jij... Hallo. Welkom, zit... uw koninklijke hoogelijkheid. Welkom in mijn huis. Mevrouw, zoals u wellicht wel weet, is de prins op zoek naar het meisje dat het schiet. Ja, dat weet ik allemaal wel, ja. Weet ze wel. Ik zal er even roepen. Priscilla! Priscilla! Je man is er! Ze komt eraan, hoor. Ik ben gewoon een beetje zenuwachtig. Ik vind het enig dat mijn dochter met u gaat trouwen. Alleen als het schoentje past, natuurlijk. Hè? Natuurlijk, maar daar gaan we allemaal vanuit, toch? Hallo! Boom. Priscilla, je prins is er. Oh ja. Dag, prinsie! Dag, Priscilla. Lakei, het schoentje. Oh, ja. De prins zal persoonlijk het schoentje passen. En als het schoentje past, dan zal hij met de dame in kwestie trouwen. Wat is dat? Dit is het schoentje dat ik gisteren heb gevonden op de trap. Ja. Het meisje dat dit schoentje past, is het meisje waarmee ik zal trouwen. Hij past niet. Boudewijn, hij past niet. Natuurlijk past hij wel. U Wat? Doet gewoon niet hard genoeg. Nee, moeder, hij is echt klein. Nee, lieverd. Die voeten zijn opgezwollen van het dansen, hè? Laat mij maar even. Hé, hey, moet je nou eens kijken, joh. Wat? Die prins die heeft twee verschillende schoenen aan. Doe je niet zeg. Moet je kijken. Boudewijn. Maar deze stonden onder uw bed, hoogheid. Schoonvaart! Wat? Ik heb dat schoentje van Priscilla omgewisseld met die schoen onder het bed. Wat? Nou ja, kijk, en deze schoen vond ik hier vanmorgen in de tobbe. En dat is net de schoen die jij in dat kistje bij je hebt. Die is van mij. Bemoei jij je er nog even mee, joh. Ga naar je kamer. Wacht even. Wie ben jij? Oh, dat is niemand. Dat is onze huishoudster. Die is een beetje gek. Hoe heet je? Assepoester. Assepoester. Zou jij het schoentje willen passen? Ja, graag. Heeft u dat? Geen zin, zij is niet eens op de bal geweest. Oh, hij past. Boudewijn, het schoentje past. Hij past. Alsjeblieft, ik ben een meisje uit mijn droom. Wil je met me trouwen? Ja! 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 Ze zei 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 ja! Alsjeblieft, je hebt ja gezegd! Je zei ja tegen de prins! Assepoester zei ja! Hoera! Ik zou toch trouwen met de prins? Haaiemand, zet hem wel! En zo kwam alles toch nog goed. De prins trouwde met Assepoester. En de stiefmoeder en haar kinderen, die moesten voor de rest van hun leven schoenen poetsen op het paleis. Maar eerst was er groot feest. Want Assepoester en de prins leefden nog lang en gelukkig. Welkom, welkom allemaal. Je ziet iedereen hier binnen. Straks dan zal in deze zaal het grote feest beginnen. Vandaag ben jij voor eventjes een echte eregast. Daarom dansen wij speciaal voor jou en zingen enthousiast. Vanavond is het bal, dus aan de slag. Want er moet een hoop gebeuren. Vanavond is het al de grote dag. Dan openen de deuren. Daar staat Assepoester dan. Met haar prins Victoria. Dans met mij tot in de morgen. Dat is alles wat ik wil. Dan vergeet ik al mijn zorgen. En de tijd staat even stil. Geen minuten en geen uren. Zelfs geen enkele seconde. Dit
Want het is een bal, dus aan de slag. Want er moet een hoop gebeuren. Vanavond is het al de grote dag. Dan openen de deuren. Daar staat Assepoesterdam met haar prins Victorian. Vanavond is het bal. Want er moet een hoop gebeuren.